Dit is geen één. Helaas, helemaal niks. Daar zit ik in hangen. Je hangt er zelfs 2 of 3 op een ganse boom. Dat vind ik toch wel heel veel al. Hè. Het is begin augustus en dat is de plukperiode van de Schwijkse ringenlaten. Maar er valt dit jaar niets te pruimen. De oogst is namelijk nagenoeg volledig mislukt. Als je even teruggaat tot pakweg 2, 3 april van dit jaar. Mooie voorjaarsdagen. De zon komt uit en de bloesem die schoot als het ware naar buiten. Tot 6, 7 april was het jaar. Toen kwam de vorst en alleen vorst zelfs een pakje sneeuw van 6, 7 centimeter bovenop de prachtige bloesem. En ja, het wordt gedaan. De knop kon zich niet ontwikkelen en dus dit jaar geen pruimen. Gelukkig zijn we financieel afhankelijk daarvan. Maar het zou natuurlijk prachtig zijn als we vorig jaar hij voor een 2.500-3.000 kilo. En ja, dat zou natuurlijk prachtig zijn en dat is ook voor de vrijwilligers is dat toch ja, de ultieme product en ook feiten gewoon hetgene hoe ze het ook voor deze. De oogst is dus dramatisch te noemen, maar waarom denkt Boyens dat zo'n tussenjaar wel eens goed kan zijn? Dat die boom nu niet meer te veel energie hoeven te geven aan de producten, maar dat ze zich nu kunnen concentreren, zal ik maar zeggen, op de ontwikkeling van de eigen boom. Dus het kan best zo zijn dat het zelfs een beetje voordeel heeft voor de boom zelf. De pruimen zijn vanwege hun unieke kweekmethode een groot fenomeen in Zwijkhuizen en omstreken en ze worden gebruikt voor diverse streekproducten. We hebben dit jaar gehoopt, als het wordt doorgegangen, om een pruimenbakwedstrijd te houden voor vrijwilligers en allemaal voor amateurs, etc. Hopelijk dan volgend jaar. Daarna is het natuurlijk gewoon op de markt, een prachtig product om zo te eten. En zeer zeker ook voor de liqueur wat vermaken door gin van en misschien ook nog andere producten later van jam. Het genut dit jaar, helaas de natuur. Het is in de steek gelaten. Maar dat is de natuur en daar moeten we ook maar met te leren leven.